Hoi, hallo. Nou, ik heb dus het plan om een Fiat Panda 4x4 te kopen en daarmee naar Nederland te rijden vanuit Portugal. Ja, ik vind het wel ook wel een beetje een spannend avontuur, want de laatste keer toen ik de Lada Niva had gekocht en ik reed ermee terug naar huis, toen was het ook echt al dat de wiellager kapot was, wat ik ook wel had gehoord, maar de verlichting deed niet zo heel lekker achter en het regende, het was donker en ja, het is toch altijd even, als je een auto net hebt, moet je echt even wennen aan hoe die is en ja, waar hij misschien last van heeft. Dus om gelijk binnen een week met de Fiat Panda naar Nederland te rijden is een behoorlijke uitdaging. Maar ja, ik ga het gewoon doen en ik ga deze auto bekijken. Een Fiat Panda Sisley uit 1995. Met een dakje, kanootjes. Nou ja, ik ga er naar kijken en dan zien we of het wat is. Het is vlakbij Porto. Ik moet 2 uurtjes met de bus erheen. Ik ga er alleen heen. En hopen dat me niks overkomt. En anders dan hoop ik dat jullie deze tape ooit nog terugvinden. Porto. Jezus, wat een avontuur. Ik ben hier in Amarant en ik ben die Fiat Panda aan het bekijken. En nou, het regent natuurlijk weer pijpenstelen, dat eerst maar eens. En het was me niet gelukt om het geld van de bank op te halen, want het was dicht. En toen was het weekend en toen was het ineens al maandag vandaag. En toen moest ik zo vroeg weg uit Coimbra dat de banken nog niet open waren. Dus ik dacht, nou oké, dan haal ik het geld wel op in Amarant. Dus dat ging ik doen. Oh ja, toen kwam die meneer me van het busstation ophalen. Die de auto ging verkopen. En dan gingen we hier naar de bank. Zit ik in die bank, valt de stroom uit. Echt alleen weer hier in Portugal hoor. Het is dus zo'n regenbui en onweer dat gewoon de stroom helemaal uitviel. Dus kon de kluis niet meer open. Oh my god. Nou, toen zeiden we oké, dan gaan we eerst wel even die auto bekijken. Dus ik ben de auto gaan bekijken en nou ja, de motorkap wou niet open. Dus even checken. Ik heb wat van de prijzen afgeluld. En nu wouden we dus terug om dan weer naar de bank te gaan om het geld op te halen. Is de bank natuurlijk dicht omdat het lunchtijd is. Altijd hetzelfde gezeur hier. Dus nou, die meneer is terug gaan werken, want ja, hij moest gewoon werken. Hij zegt, ja, ik moet terug naar mijn werk. Ik zei, ja, oké, ik wacht wel hier totdat de bank open is. En dan bel ik je als ik het geld heb en dan ga ik de auto ophalen en dan schrijf ik hem over. Dat betekent dat ik al een soort van de Fiat Panda gekocht heb. Alleen moet ik alles nog regelen. Dus een beetje slordig. Deze keer, nou ja, dat is ook een les. Jezus, nou, je raadt het nooit. Ik zit op de trein te wachten. Niet omdat ik de auto niet wil, maar omdat het gewoon echt weer alles drama is. Op een gegeven moment willen we dus het gaan overschrijven, de auto. En ligt het systeem plat. Dus ik heb iemand die dat voor mij doet. Dat kan je niet zelf doen, dat moet je via iemand laten doen. En die heeft het echt 1000 keer geprobeerd. En die meneer waarvan ik de auto kocht, die moest ook weer echt aan het werk. Maar ja, die wou me niet laten gaan zonder dat die auto was overgeschreven op mijn naam. En ondertussen echt stromende regen. En ik heb in ieder geval wel gezien dat het dakje van de Fiat Panda niet lek is. Dus dat is wel chill. En ik heb in die Panda gezeten, in die stromende regen. Wachten op het verlossende telefoontje dat de auto overgeschreven werd. Maar nee hoor, helemaal niks. Dus ja, toen hebben we afgesproken dat ik maar weer het geld, de helft van het geld meenam. Maar wel alle documenten. En dat ik morgen even live langs die mevrouw ga die het overschrijft. En dan nog een keer proberen. En dan moet ik hem weer ophalen. En dat is weer 1,5 uur. Dus nou ja, to be continued. Ik heb nog geen auto, ik heb wel de papieren. En een goed gevoel over de Fiat. Dus, oh ja, er was ook nog iets dat de motorkap ging niet open. Dus ik heb eigenlijk zonder dat de motorkap open heb gezien, de auto gekocht. Maar ik had wel een foto gezien. En op internet. En ja,
ik ga nu dus die papieren regelen en die meneer gaat een motorkap voor me regelen. Hij baalde er ook van. Hij wist ook niet wat er aan de hand was. De kabel was afgebroken. Nou, echt jongen, het is weer een gedoe van hier tot Tokio. Dus ik ga met lege handen naar huis. En dan kijken of ik die papieren geregeld krijg morgen. Nou, het is ongelooflijk. Deze auto wil niet gekocht worden. Dus ik was nu naar die mevrouw toe. Maar nee hoor, gewoon nog steeds niet gelukt. De hele tijd een error. Dus zij gaat het ondertussen proberen te regelen. Maar dat is echt de laatste strohalm die we nog hebben. Want het lukt gewoon niet. Yes jongens. Ik heb hem. De Fiat Panda 4x4 Sisley. Woehoe! Uit 1991. Ik rij nu, ik heb hem net gekocht. Ik rij nu terug naar Coimbra. Dat is ongeveer 1,5 uur rijden. Ik ben nu een half uurtje aan het rijden. En ja, dat is wel leuk. Hij rijdt lekker, niks aan de hand. Oh, ik moet tol betalen. Wacht even. Nou, ik heb hem dus net opgehaald. En het is hier een beetje bergachtig in deze regio in Portugal. Ik rijd nu van Amarante, dus dicht bij Porto, terug naar Coimbra. En ja, nou ja, het is gewoon een 1 liter motor. Dus als ik de berg op ga, dan verliest hij heel veel power. Maar ja, dat krijg je met zo'n lichte motor. Maar voor de rest, het is wel een gezellig autootje of zo. Yo, ik heb net gewoon een auto ingehaald. Wow, vet. Met wel 100 km per uur. Yeah man. Ik noem hem de botsauto, want hij heeft zo'n botsauto kleurtje. Hij is zo'n metallic bordeaux rood. Echt super cool. En de asbak is ook echt super 90s. Ribbels 90s. Ik zal even het interieur laten zien. Die vind ik zelf heel cool, zo'n inclinometer. En we hebben een dakje. Ja. 2 dakjes, heerlijk. Het gaat 10% de berg af. 10% of 10 graden, ik weet niet precies. Dit is 4x4. Als je die hendel omhoog trekt, dan is die 4x4. Wel 5 versnellingen. De auto doet me heel erg denken aan mijn oude Volkswagen Polootje uit 88, zo'n station autootje. En die had ook een 1 liter motor of iets minder. Die haalde het net niet of zo. Maar die had maar 4 versnellingen. Dus deze jongen. Maar ik moet wel in de 4 de berg omhoog hoor. In de 5 raakt hij al zijn power los. Ik ga bijna over de 100. Say what? Oh, we gaan nu een beetje rechts de bocht op. Kijk maar. De inclinometer inclineert. Hij heeft geen toerentelmeter. Kijk, dat is ook een vet logo daar in het dashboard. Van de Sisley. Ik heb hier ook de Sisley plaatjes. Die heb ik er even afgehaald. Want ik was bang dat ik ze misschien onderweg zou verliezen. Dat zou toch zonde zijn. Kano. Ja, je hebt echt allerlei tijd om hier van alles te doen. Want hij gaat niet zo hard. Het voelt alsof je in een soort slow-mo auto zit. Maar dat komt ook omdat ik heb zelf zo'n Mercedes Vito is mijn daily. En die is gewoon super smooth, super solid. En als je dan in zo'n auto als deze rijdt, dan is het ineens op een of andere manier hard werken. Je hoort alles meer en je denkt bij alles, want die Vito is veel stiller. En aan de andere kant ga je een stuk langzamer. En dus kan je een beetje het is een soort van in de trein zitten, een beetje om je heen kijken, spelletjes doen. Ik rijd nu eigenlijk de verkeerde kant op, want ik rijd nu weer van Noord naar midden Portugal. En als ik zo meteen naar Nederland ga rijden, dan moet ik natuurlijk dit weer allemaal terugrijden. Ik heb zo meteen 4 dagen om de auto weg klaar te maken. En dat moet wel gelukken, aangezien hij het zo goed volhoudt. Hier man, ik rij al 110. Hij doet het hartstikke goed. En
de olie verversen, de bougies, de schakelbak olie en wat nog meer? Wel een beetje het water en zo. Een beetje poetsen, mooie foto's maken en dan ga ik op weg. Wat betreft is die roadtrip naar Nederland vanuit Portugal een super goede test. Ja, hoe de auto eigenlijk is en of die een beetje lekker wil rijden zonder problemen. Dus het is eigenlijk dus gewoon een testcase, die roadtrip. Nou net dacht ik, ruik ik naar olie, en er zat zo'n busje voor mij. Ik denk, nou, of is het dat busje. Dus op een gegeven moment toen dat busje wat verder van me verwijderd was die oliegeur ook weer weg. Er zijn hier zulke andere stinkauto's op de weg. Dat je helemaal aan je eigen auto begint te twijfelen. Maar goed, tot nu toe gaat het goed. Het is lekker weer. Yo, ik heb het gehaald in Coimbra. En het is lekker warm. Ik ben lekker thuis, bijna. Nog een klein stukje, dus ik dacht ik ga even de dakjes open doen. Oeh, hello. Yes. Kijk eens even. Dakjes open. En nu het laatste stukje naar huis rijden. Ah. Oh, dat is lekker. Lekker fris. Ik ben benieuwd of ze open blijven als je gaat rijden. Ik ga niet heel hard, ik ga een beetje door de stad. Ik krijg gelijk meer bekijks. Ze zijn allebei dicht. Ik ging door een bult heen. Maar wacht even. Kijk zo. Is die weer open? Oh, die achterste kan ik niet bij. Jezus. Ja, de wind duwt ze dus dicht. Dacht ik al. Omdat ze dus zo naar voren geklapt zitten, vangen ze wind en dan klappen ze dicht. Wat een belachelijk systeem. Zo, dicht. Dan niet. Dan niet, jongen. Maar nu, als je dan bij het stoplicht staat, snel even open doen. Oh, frisse lucht halen. Dat zijn wij in de spiegel. Hij staat binnen. Deze keer geen overdekte werkplek. Maar zo staat hij lekker dicht bij huis. En omdat ik maar 4 dagen de tijd heb om aan te werken, dacht ik kan het beter dicht bij huis zetten. Dat ik er een beetje aan kan werken dan dat ik altijd heen moet rijden. Hallo camera-kijkers. Je moet er hierin gaan staan, Joe, en dan door het dak naar buiten. Het ziet er zo fantastisch uit. Hij gaat een ding heen. Met kano's. Kano's, waar? Ja, in de... Ik heb niet gezegd dat hij de dak af kon. Waarom blijft hij niet in Portugal dan? Nee. Oh, ik heb hem op de kop gedaan. Ik vind de kleur fantastisch. Echt? Echt heel mooi, dat wil je niet weten. Ik vind het een soort botsauto kleur. Nou, hij heeft dus ook een choke, maar ik denk dat hij nog wel warm is, maar dat weet ik niet zeker. Gelijk hè? Ja, inclinometer. Volgens mij is het een inclinometer. Die vind ik echt te gek. Ja, die vind ik ook heel cool. Ja. Ik ga proberen iets te fixen, de ruitenwisser. Het is echt een doorn in het oog. En hier is het wel lekker weer nu, maar ik had al gezien dat op weg naar Nederland is het echt regenen. Gebruiksaanwijzingen, heerlijk. Nou, maar hoe dan? Ik weet niet hoe ik het heb gedaan. Maar ineens past het. Zo raar. Je moet een soort van flip doen. Maar het is niet dat hij heel lekker zit. 3 dagen voor vertrek. Ik ga even de olie wisselen. Ik zet nu even niet via deze ratel. Want ik ben altijd bang dat de ratelmechanisme kapot draait.
Dus ik zet hem nu even gewoon op iets wat geen mechanisme heeft. Zo. Dus gewoon puur draaien. Ik laat dit heel even. Heel even kijken of ik dan de versnellingsbakolie kan doen. God, de regen is wel echt fucking irritant. En ik ben ook nog een beetje snotterig. Ik weet niet of ik dit nou eigenlijk wel moet doen of dat ik even moet opgeven. En een korter ding halen. Misschien ga ik even kijken hoe vast die zit. Haha, poging 1. Fantastisch. Gelukt. Helemaal niks gelukt. Ruitenwisser past niet. Ik krijg die doppen niet open van de olie en de transmissie. Nou, zal ik dan in ieder geval nog de ruitenwisservloeistof vullen? Niet uitproberen de ruitenwissers want ik heb namelijk nu geen rubber op die wissers zitten. Dan krijg je een mooi kras in het raam. Dat heb ik al eerder gedaan bij de AMC Hornet. Alles wordt nat. Ik vind het wel mooi geweest. Ik heb iets gedaan. Al is het meest simpele. Het is nu ook echt een beetje demotiverend om in die gore regen lang te prutsen. Morgen weer een dag. Kijk, er zit wel een glaasje. Dit is het glaasje voor de rem. Maar als je dan hier kijkt, er zit helemaal geen lampje voor die rem. Dus het hoort gewoon zo dat alleen die linker het doet. Nou, dat is een simpele fix. Lukt dit? Hier? Niet loslaten, hè? Op mijn vingers. Niet loslaten. Als je zegt ik hou het niet meer, moet je het eerst zeggen, ja? Want dan Ik hou het echt niet meer, mama. Echt niet? Nee. Ik heb nog niet. Nou, kom dan hier een schroef erin. Veel te draaien. zwaar. Well, hello and get friends. I am skeleton, the turtle, on the jet to the end. Gaat hij er goed in? Gaat hij er recht in? Ik ga dan even de auto aandoen. En op de remmen drukken. En dan moet je even kijken of hij doet, ja? Ja, hij doet het. Alleen die niet. Nee, en nu dan? Nu wel. Ik heb namelijk zo'n hekel aan deze gore dingen. Stickerverwijderaar. Zo. Vandaag hebben we een nieuwe auto. Dus, nou die geeft een beetje airbag. De vier Panda. Zo. Ik ken ook de Panda. Vandaag hebben we een nieuwe auto die mama heeft gekocht. Waar we nu lekker in zijn gaan rijden. Dat is heel leuk, hè? Papa Piazza en voor mama een Panda Duck. Een panda. Zo noem ik hem even. Nou, de viaduct auto die is een beetje even een airbag. Wat is een airbag? Een airbag hebben we hier niet, maar dat is als je ongeluk krijgt, een botsing maakt, dan komt hier een hele grote zak lucht, zo douche, om jouw gezicht te beschermen. Dat je er niet tegen met je hoofd zo douche tegen de dashboard aan knalt of zo. Oké, is dat dan een airbag? Ja, dat is een airbag. Ja, Paula heeft dat. Ja, daarom mag je bij haar niet voor in, hè? Ja, maar bij haar moet ik altijd achter, maar bij jou wel. Want die heeft zoiets. Ik ben hier nog nooit in geweest. Nee toch? Ja, dat zei ik tegen de camera. Ja, goed. Daar ga je al. Meer. Ja. Zo. Ja. Yay. Oh, ik bedenk me net. Wat? Ja, moet ik zo even stoppen? Volgens mij heb ik de motorkap helemaal niet goed dicht zitten. Oh, chips. Ik had de motorkap maar een beetje zo half dicht gedaan. Dus ik rij zo en ineens begint die motorkap zo te wiebelen. Ik zei, oh shit, ja.
Yes, dit is hem. Kijk. Hij heeft hier een dikke luchtinhalator. En hij heeft hier van die sproeiers. Dus als je de ruitenwissersproeier gebruikt, dan sproeit hij ook gelijk de koplampen schoon. Dat is chill, hè? Nou, deze is om even de motorkap te helpen te openen. Even geïmproviseerd. Een mooie botsauto kleur. Helemaal geen roest ook. Ook niet onder de deuren. Fiat. Super netjes. Que o Aníbal ajudar-me. Estava muito apertado. Tava, não é? Isto não precisa de tanto aperto. Isto é um bujão cónico. Cuidado que vai sair óleo. Tá preta. Apertavam uns bujões. É, Já o da caixa está completamente também. tá horrível. Está todo metido lá para dentro. Então não fui só eu que achei. Isto estando a fazer força é só um aconchego. É, Não precisa de. é. Essa cor do óleo nunca fica tão preto então como o do Não, na motor? caixa não. Ok. Nos motores é os excessos de combustível, gasolinas. Pois, ele é que mistura e Pois. tira. Se dás o óleo num carro a gás, o óleo sai branquinho. Ah, ok, já, Quer dizer, já. não sai branco como quando metes para lá para dentro, mas sai amarelinho. Já. Vais-me lá desengatar o carro, faz favor. Desengatar. Ponto morto. Ok. Eu não sei bem, acho que eram 3,7 litros, mas não sei bem. Esse Volkswagen pickup também é engraçado. Isto é igual à Toyota, isto é Toyota. Ok, yeah. Vou ver se a gente não entorna. Tão bom o óleo novo. Pois é. Agora até a Holanda vais ficar aí que é uma maravilha. Espero que sim. Também não tem buzina e vi aqui que foi um fio cortado. Talvez a buzina estava sempre a buzinar. Eu tive uma vez isso num carro, é horrível. Já uma vez tiveste? Todos olham tipo, o que é que se passa? O que é que tu queres? Eu tipo, opá, não sou eu. Já aconteceu a um cliente. É? É horrível. E depois, isto foi há 10 anos atrás e ainda sabia menos de carros do que agora. Telefonei então à assistência de viagem e eles tipo, então tiramos o fusível. Pois, podia pensar nisso. Fizeste ali uma adaptação. Foi. Mas até está cheio, não é? Quando ele começar a vazar, está bom. Tá, é isso. Eu até vi na net que a primeira mudança eles nem usam na cidade. Eles dizem arranca sempre no segundo e isto estava a cair. Arranca sempre no segundo, porque o primeiro é só para estar na floresta para ter mais poder. Porque o primeiro mesmo não faz nada. É tipo, e já tens de ir para o É muito reduzido. É muito. Ui, está a ver? Está castanha. Vais tirar o tubo mesmo? Ok. Boa. O que eu estive a ver, normalmente tens assim uns têm uma parafusinhos ou umas coisas. Não estou a ver este, não estou a ver. Olha esta cor. Verdinho, para o Sporting ser campeão. Para aqui? Tá, agora não se ouve. Tirei. Carreguei. E o que é que isso significa? Podes-me explicar um bocadinho? O que é que essa coisa faz?
esse rolamento da embreagem. Imagina, isto é a prensa de embreagem. Pois. Ou seja, isto está apertado no volante do motor. Certo? Depois, está aqui um rolamento. Por acaso está aqui um. Este rolamento trabalha numa grafeta, num garfo, tipo uma fisga. Pois, yeah. Quando tu carregas na embreagem, isto vai pressionar aqui esta prensa para o disco ficar solto. Ou seja, quando isto está apertado, isto é como se seja só uma peça. Pois. Está o motor ligado ao motor, à caixa. É. Quando tu pressionas o rolamento, isto abre e o disco fica solto. Que é para poderes meter as mudanças e não estar em contacto com o motor. É Ou isso. seja, é como se parares o motor da caixa. Yeah. Largas a embreagem e isto aperta novamente e fica o motor ligado com a caixa. Yeah. E o rolamento, o que está a fazer barulho é este rolamento. Ok. Está a chincalhar no veio primário. Ok. Percebeste? Já percebi. Mas o que é tipo, este está a fazer barulho? É este rolamento. Porque tem bolinhas lá dentro? Isto tem esferas, quer É ver? isso. Sim. E então Está a isto fazer barulho. abaixo. Ele até pode estar no veio, na falange do veio primário. Yeah. Isto tem aqui um tubinho onde o rolamento entra e trabalha. Né? Pois, o rolamento pois. faz isto. É. Consoante pressionas. É. E pode estar a vibrar aqui Ok. no coisa. Quando Yeah. tu pressionas, quando fica sob pressão, deixa Ele- de fazer barulho. Ok, yeah. E é muito mau ou mais ou Não. menos? Então, é tipo, Não. só faz som. Quando ele partir, notas logo. Vinha já tenho. Ok, só que lá dentro é que não. Lá dentro é que não sei o que se passa. Esta está queimada. Ok, é uma. Isto agora é uma questão de ver a instalação, de ver a instalação até lá dentro. Sim, se eu prolongo esta coisa, dá. Zo, Anibal heeft even de auto geholpen, een beetje lekkere nieuwe verse vloeistoffen te geven. En nu ga ik de bandjes wisselen. En hij rijdt toch lekker joh nu? Had ik nog even iets met de luchttoevoer gefixt. Dus hij schakelt ook lekker met die nieuwe olie. Heerlijk! We kijken als een beest! Roar! E o que era esse barulho? Era o ar. Estavam mesmo gastas, não é? Com estas rachas aqui. Ah, depois a máquina diz os pesos. Fixe. Obrigada. Nieuwe bandjes. Avontuur van die auto. Dat stond in de kofferbak. In de kofferbak. Even kijken of de motorkap goed dicht zit, want die staat naast het flapperen. En ik heb geen oplader in de auto. Dus ik moet alles via de powerbank doen. Maar ik heb gelukkig wel een mega goede. Ja. En wegwezen. Het gaat allemaal niet zo snel met zo'n oude auto. Kom maar. Choke. We gaan hier. We gaan buiten staan om dag tegen mama te zeggen. Paula, als word je nog aangereden? Je gaat naar Spanje, hè? Niet naar de boerderij. Toch, Mo. Goeie reis. Heb je een jas? Heb je een jas? Oeh, zwaaien, zwaaien. Ja, wat een hoestmond. Ja, ik zet de choke. Oeh, wegwezen. Joe! Mama is weg.
een beetje gaan stikken. Dag Coimbra. Tot over 2 weekjes. Wens me een goede reis. Het is 19 uur rijden. En het is nu 10 uur 's ochtends in Coimbra. En ik heb geen idee hoeveel dagen ik erover ga doen. Ik heb er 4 dagen voor uitgetrokken. En het is 2000 kilometer. Dus Helen, zet het bier maar vast koud. Ik kom een drankje drinken over een paar dagjes. Joe! Ciao Portugal!